Dat voor te spelen. kan mij niet Ah, maar ik ga dat niet aftrekken, niet. Dat er een verder zo, voor die jongens die een beetje, en dan een beetje te klein is. Dat is al hetzelfde. De mensen kan niet goed. Jammer dat het pijn hoor. Ja. Niet ooien, Tineke. Wat is dat? De sleutel. Wat is dat niet? Nee, gaat een glas pakken. Ja, ze zat met al die kluis bij. Ik heb er als wit door de sneeuw voor naar heen. Was een niet fris tegen. Had je mooie kousenbroek aan? Is het een legging? Ah. Maar dan moet nog een maken. Maar dat al weer in de door. Ik laat dat maar thuis. Papa had dat thuis maken dan. Dit is niet ooien. Dat is een wagen voor de keus. Kijk maar in de doos, maar dat midden in de huis. Je moet dat niet open doen, maar dan denk je dat makkelijker is te vervoeren, nee? De mensen bij zoveel speelgoed voor de jongens goed mee. En dan is die in. Ja, ik ga er Geef de veel. Ja, tuurlijk. Oei, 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 zo. Hopla.